Hoi, wij zijn Mout en Marit. Vandaag zijn we op het zwin om kinderen de vraag te stellen over een opdracht. Je ziet straks meer. De leerlingen van TL2 hebben de opdracht gekregen om stoelen te verkopen. En wij gaan ze er vandaag vragen over stellen. We hebben met een groep van 10 mensen hebben we stoelen geschilderd. En daarbij hebben we geprobeerd om van een normaal object waar je op zit een kunstobject van te maken. Wat vonden jullie het leukst aan deze opdracht? Ik vond zelf het leukste om de marketing te doen, dus dat zijn maar advertenties maken op ons Instagram-account. Dat gaat op zich wel goed. Tot nu toe hebben we 81 volgers, als ik het zo zeg. Ja, dat vond ik het leukste doen. Ik weet niet of jullie het leuk vonden. Ja, ik zelf vond het marketing ook het leukste om bijvoorbeeld te verspreiden over Zeeland, maar ook verder. Want ja, je kan gewoon overal. Door de biedingen online kunnen we overal het naartoe brengen. Dus we kunnen zelfs de stoelen verkopen, stel in Limburg. En daarbij proberen we gewoon goede marketing te doen. En ik denk dat onze kunstenaars het ook leuk vonden om bijvoorbeeld de stoelen te schilderen. En ik weet niet hoe Quint erin denkt. Ik vond de samenwerking heel leuk die we hebben gemaakt met de 2 groepen waarmee we uiteindelijk samen gaan werken. En iedereen deed wel wat. En ik ben toevallig nu bezig geweest met cijfers en zo. Dus met bedragen. En de anderen zijn er heel erg veel bezig geweest met het schilderen. Hoe zijn jullie op het idee gekomen om deze stoelen te beschilderen? Hidde en ik waren gewoon erover bezig en wij dachten van we willen de stoelen meer waard maken, dus we wouden er meer geld voor krijgen. En wij dachten, hoe kunnen we dit nou doen? Dus wij hebben gewoon 2 lesuren achter elkaar goed gebrainstormd en wij dachten van we kunnen kunst maken van deze stoelen. Dat hebben we ook gedaan. Ja, En uiteindelijk kwamen we met een team van 10 mensen samen, omdat in ons team eigenlijk maar 2 mensen echt iets van kunst konden. En in de andere klas was er ook nog iemand en we vroegen aan onze docent of we samen mochten werken en dat mocht. En toen zijn we met van 2 teams van 5 naar 1 team van 10 gegaan en dat werkt eigenlijk heel goed samen. Waarom willen jullie dat mensen jullie stoelen kopen? Wij willen graag geld ophalen voor school. En uiteindelijk gaat school er dan weer wat leuks mee doen. Waar wij misschien ook weer wat positiefs uit kunnen halen. Nou ja, ik ben Martijn Hoek. Ik ben directeur van het Swin College. En ik ben Mireille Gerritsen. Ik geef economie, onder andere economie op het Swin College. Hoe bent u op de gedachte gekomen om deze opdracht te bedenken? In de krokusvakantie heb ik inderdaad een ondernemingsprojectje uitgedacht voor de 2e klas. Omdat ik het leuk vind om doen en theorie zeg maar een beetje gewoon bij elkaar te brengen. Alleen, ik miste nog een voorwerp. En toen kwam opeens, een week later na de studiedag, Martijn samen met Mirjam op het idee, we hebben nog stoelen. En toen dacht ik, ja, die wil ik heel graag hebben. Ja, wij hebben namelijk in de voorjaarsvakantie alle meubels op school vervangen door nieuwe meubels. En de leverancier van nieuwe meubels zei van, oh, dat zijn leuke stoeltjes. Die zie je ook vaak in restaurants staan. Die kun je nog verkopen. Dus hebben we al die leuke stoeltjes hebben we opgeslagen. Nou, die komen nou helemaal van pas voor dit project. Wat vindt u van deze opdracht? Ja, ik vind hem super gaaf. Ik zie allemaal leerlingen die enthousiast bezig zijn om hun goederen te verkopen. Iedereen heeft daar toch zijn eigen ideeën over. Probeert zijn eigen draai aan te geven. Dus ik vind hem superleuk. Ja, ik geniet hier dus echt volop van leerlingen die het allemaal op verschillende manieren doen. Dat je ze ziet samenwerken. Dat je ze over bepaalde grenzen heen ziet stappen om toch dat telefoontje te durven plegen. Sommigen hebben hier een handelaar laten komen. Anderen hebben stoelen meegenomen om ze thuis te laten verkopen. Het is echt waar gewoon super tof. En waar gaat de opbrengst naartoe? Nou, de opbrengst komt weer terug bij de leerlingen. Want een van de opdrachten die ze in dit projectje ook moeten doen is doelen bedenken waar het geld aan besteed kan worden. Wat wel ten goede komt aan de leerlingen. Dus bijvoorbeeld een nieuwe voetbaltafel. Maar het is aan de leerlingen van TL2 om met een goed idee te komen. Dit was het. Tot de volgende keer. Doeg!